Goedemorgen. Het is eigenlijk niet heel vroeg meer, maar toch voor mijn gevoel nog wel heel vroeg. Maar we gaan het gewoon doen. 21 kilometer lopen en een beetje. En dan komen we er vanzelf wel door. Het springdouw is dan vast heel mooi. Martine. Goedemorgen. En? Met zin in? Ja. Ja, ging goed. Goedemorgen. Nou, hoe is het om 6:15 ochtends? Het is een beetje vroeg, maar het weer is fantastisch. Dus hebben we er zin in. Een beetje. Tot nu toe. Sorry, ik heb oortjes en ik hoor niet zo goed. Maar ja, het is heel vroeg. Mijn wekker ging om 4:45. Ik vind het ook spannend hoor, 10 kilometer. Natuur, maar heel warm. Zoek naar koffie. Koffie voor je begint eigenlijk helemaal niet goed, maar voor mij toch altijd wel een voorwaarde om een beetje op gang te komen. Maar aangezien het toch lekker een wedstrijdtrainingsloopje wordt, dan gaat die koffie er wel in. Ja, het is met mijn kuit gesprongen. Ja, dus ja. Ik ga niet finishen. Wat is er gebeurd? Nou, het ging tot 6 prima en ik pat weer iets in de kuit. Ik dacht, dan moet ik direct gas terugnemen. Ik heb heel zo gewandeld. Ik dacht, ja, het escaleert als ik doorloop. Running around, chasing her. Shit happens. Morgen weer een dag. Esther, een record voor raadsleden voor jou. Een fantastische tijd van 57 minuten en 30 seconden. En Carla. Met nummer 315. Hilda Nannoy uit Hengelo. Het is hier gelukt. Woehoe! Het tijd van 1 uur en een beetje. Het ging eigenlijk best wel redelijk. Maar ik ben wel blij dat ik over ben. Dankjewel. Gewoon 10 kilometer, hè? Yes. Ronald!
het bijt wel hoor. Ijsblondjes. Oh, lekker. Ze heeft het gehaald, hè? Ze stond op het podium. En als zwaaien. En zwaai vooral terug naar nummer 694. Hoe groot kan een glimlach zijn? Karen Neshuis, RTV Oost. Het is hier gelukt. Super prestatie. Een hele mooie tijd. Yes. Het is hier gelukt. De Tom Verdallo. Je hebt hem bedwongen. Het viel niet mee. Het was een enorm zwaar parcours. Maar die glimlach op je gezicht, die zegt alles. Een super prestatie en een glimlach op je gezicht. Echt waar, dankjewel. Goede dames, tot gelijk op de finish. Heerlijk, mooie omgeving, lieve mensen. Dankjewel. Een super prestatie hier. Simone is winnen. Alsjeblieft, gefeliciteerd.